Ja, zeg! Alsjeblieft de camera, wat wil je de foto? Hij wil dichter weer. Zeg je dat ik het opruim met tape en dan met een speakers in. Maar ik denk dat het dan met jou wil. Ja. Wat vind je voor die poppenkast? Jara. Krijg wat. Ja. Goeiemorgen. Een naaie dij, een naaie vlag. Ja, Jelke. Maar dat net Jelke? Ik heb deze gekregen van heel dag. Dus die hou ik maar in. Van Jara. Jara en Loos, ben je het? Zaak is natuurlijk een ontgamen. Daar wordt het vooral je boartje in de boarterskamer ook. Die halen zo de kop hellen. Maar dat ik even zien. Vind ik zo leuk, hè? Oh, mijn poes. Hoi, poes. Net poes knippen, hè? Wat dost? Wat haast er? Is poes knipt? Eerlijk? Heb ik nog een stukje? Een iets mini stukje misschien? Oh, zet me de skeren maar nemen, maar dat vind ik een beetje gevaarlijk. Ja, maar doe knips poes. Zullen we die bij die knutselspel dan lezen? Nee, voor de maag. Nou, ik vind dat de skeren met knutselspel je hebt. Net in die boarterskamer. Maar aan de knipst in die mooie jurk of die poes. Ja, zie ik die bij die knutselspel dan lezen? Brengst u mij het knutselspel daar? Ja. Goed zo. Leefdag, poes. Dit keer de straks wel even. Moet het aan? Oeh, dan mag van het simmer even een keer. Zullen we dat een keer doen? Ach jongen, dat de cactus echt bij mij. Cactus, hou die stil. Hou die stil. Maar die zelf stil. Oh ja, die had ik met knutselspel, hè. Neem die even. Hou die zelf stil. Hou die zelf stil. Oh jee. Eeldo hier een stukje van poes afknipt. Maar de skeren. Ja. Nee, echt. Ja. Wat is dat? Nou, ik weet het weer. Nee. Ja. Ik had net zo'n stukje hier. Ik zei, hast u het knipt? Nee. Maar het virus was zo. Ja, maar dit maakt maar een met knutselspel. Dus dit ook in een knutselhoekje. Zo. Daar echt een stukje van. Zaken. Ja, maar je kan... Oh, hij had het er ook. Jara, wat zo'n we dan? Wat geven meidje? Poppenkast. Kast. Een poppenkast, hoe is Zij ding? poppenhoer. Een poppenkast? Of een poppenkast? Een poppenkast, alleen nog dan binnen door. We gaan wat op Pinterest, jongen. Ik zit helemaal op zitje. En we gaan een beetje in de Pippi Langkous-stijl. Dus we hadden... Ja, die doet net mij trouwens. Nee. Die en we hier nog een hinderke. Zullen we dan nog meer witje? Dat weer dan witje. Die doet echt mij. En even zien, we hier dat jongen. Een beetje dit idee. Maar nou dacht ik ga boven op zaken zien voetbalslipkamer een paar mooie lietse grientjes. Zullen we die zijn proberen en mij de aardbak los te schroeven? Gaat vast in één keer goed. Ja. Jo. Mijn vertel, dit man. Als het simmer is, dan kan het mooi boeten in een bikini. Nou net. Dat is het feestje. Op die feestje. Ja. Ja, maar dat kan wel kinderen, maar in een bikini. Als het mooi waar is, beloof ik je hem, dan doen we een boeten op een nieuwe trampoline, in een bikini en de bellenblaas. Afpraat? Nee, de simmer op die trampoline. Dat ken ik. Dan neem ik hem mij naar Jimta. Ja. Afpraat. Nou net. Die gaat helemaal net mee een trampoline. Nee, we gaan nou net in. Als het goed is, dan komt die ben kwaad, hopelijk. Aardbak. Ridder, wat ga je hem bij nog? Wat ga je hem bij kokstootje bij? Hast u hem? Nee, ik kan niks dingen. Doe? Ja, Valk. Ja, Ridder. Waar is mijn aardbakje? Verstoppen. Verstoppen. Althans een fiets. Pak een fien, dan kijk ik een broeken. Ja, nou, moeilijk hè? Poeh. Ik ga hem, mijn mooie roze aardbakje. Nou, zullen we boven even zien? Er zit niks meer in. Ga je alles druk hè? Ja. Ja. Dus even zien, maar we... Gaan jullie wat deze gedientjes dragen? Zullen ze bovenop een liedskroefje? Die maar wel los met je van me. Ja. Oh, Zullen we zijn beschikje? dat is wel makkelijk. Nou, dan hebben we wat gedientjes toch? Oh, doe knipst het wel, denk ik. Even zien. Mooie Welke? airbag. Die kan ik zeggen, hier nog een keer. Oh. Ik wil de goeie. Ja, ik heb net de verkeerde. Dat is zit. Nou, beschik je het maar eens. Oh, ik weet. Lukt het, Jana?
Help mijn nichtjes klussen. Help mijn nichtjes klussen. Gaat net naar links. Ik had geen idee. Hier, Dan Joks. naar rechts. Ik denk naar Joks, ja. Je wordt er helemaal uit. Ja, je gaat eruit. Ja, je gaat eruit. Doe maar Oh, weer. heel enthousiast. Het lukt. Ik doe maar naar links, hè? Ja, dat zie je hem. Nee. Oh, gast. Ja, Ja, Geert, hou zeker. alsjeblieft de camera, wat via de voet. Hij wil dichterbij. Ja, maar de schroeven. Oké, andere kant. Kom op, ja, doe kist dit. Goed. Tante maar. Zal ik die even doen? Ja. Cadeau er altijd in. Allebei wat. Shit, ik dit ook. Oh, dat zit echt stief, ja. Maar ik ga hem wel. Zit hem. Heel terug. Zie zo, hebben we het lucht. dat Is is wat wel beter, beter. ja. Film je. En dan? Allee. Prappie. En dan zei ik. Hallo, goedemorgen. Oh my god. Ja, mij? Ja, Oké. dus ik heb het dicht. Houd je met mee. Oh joh. Echt dat altijd tante dat altijd sa. Nou, we haten even op. Nee. Dan gaan we het ophalen. Dat is slapen. Oké, nou gaan we naar beneden. Ja? Wow. Zullen we dit onder de Ja. Ja. Had ik ideeën. Oh, hij dat ding. Om een Lekker janken. in Jouke. Doei. Zet dit de onderkant. Succes, hè? Dit is die ene. Bye. Hey, bye. Oké, dan. Oh, dit is echt best wel een goed idee. Wat alleen nog... Nee, Mag maar wel vers. Wat doe je? Tante met die steenblowen. Heel best. wat van los. Hallo. Maar hij is net meer los. Kusje, kus de morning. Ik heb het. Alleen nog om in jou kan maken. Ik zou zien dat ik het opruim met tape. En dan Ja. maar toch speakers in. Maar ik denk net dat het om jou kan heel goed. Ja. Ik ga tape, ik ga tape. Ik denk echt dat dit Pak het zo naar de Ninja Turtles. Ik denk echt. Waar is dit? Azen Dit is vallen. heel Dan hebben we die show en dan valt Ja, laat het razen nou. Oh jee. Even een naaien, dit is voor doel. Ninja Turtles is Deze weer. Ninja Turtles is daar, hè? Kist u dat? Of kist u dit? Hoe denk je dat dit is? Wat is los? Ja? Ja? Zeker. Oké. Ja. Yay. En dan doe ik het. Ik is. Oh, Oh, dit dat is is goed. U is de eerste pop er. Dit is stomme kak. Ja, die cactus kunnen we even uit. Waar is die? Nou, dit is toch grappig? Cactus. Wegjaren. Wat vind je van die poppenkast? Terug, Jara. Je bent gewoon Ninja Turtles. Kijk wat. Oeh, dat klopt. Bro, dit was je grootste bonbon. Ja? Ja. Oké. Ibbekindje. 2 maal 3 is 4, bieden en 2 is 9. Kriegt de wereld licht, bieden naar mijn eigen zin. 3 maal 3 is 6, bieden wie wil van mij leren. 4 min 5 is 2, doe eens met me mee. Hai, Pippi Langkous, tot de rij, tot de hopsasa. Hai, Pippi Langkous, die doet haar eigen zin. Ik zie een hen. Ja, Bietje, wat is er? Ik zei niks. Meneer Nielsen zei wat. Oh! Meneer. Pippi, mijn best! Meneer dit zien? Mijn best! Meneer Nielsen. Oh nee, dit Oh, is het. ik ben je. Wat is er nou te zeuren? Pippi, het is echt weer, maar ik ben Joetje! Ik zie het op een wc! Een kuikentje, dat was aan. En toen zeg ik op een jeetje klein dat ik Joetje ben! Ja, dat wist ik. Dat we net via ja. Je mag heel even naar de kamer. Oké, dat is al, Pippi! Ja. Maar doen? Nee, dat doe ik niet. Dat Ilse is erin, kom stek op je jeetje! Dat Ilse, kom stek op je jeetje! Oh, leuk! Kom maar, Mattie! Kom maar, Mattie! Wat die avond jij stem! Maar even wachten, ik nog even de Dorie, want dat is feestje! Kom maar, dat Ilse! Kom maar, Marie!
Wat ga je meidje? Een zandkasteel. Een zonkasteel is een meidje. Oh. Ik denk dat Witje wel even wat eten maakt. En dan kan Pippi en Aap misschien hun wel kleermeidje van het stroom. Mammy, mijn vriendschap. Zeg een leppeltje, ja? Ja, dat is een goed idee. Hele mooie scheppen. Zullen we hem helpen? Ja, dat komt bij hem. Dat is wel een goed idee, Adeline. A few moments later. Maak je hem eens even zien. Maak het een heel mooi zonkasteel. Heel heeg. En met al je toerkes. En dwarkes en ruutjes. Oh, wauw, meneer Nielsen, wat maakt een mooi zonkasteel. Wauw. Het mooiste kasteel wat ik ooit gezien heb. Zal ik hem dat meidje? Oh ja, dat die ik ook al tien. Lekker erheen staan. Oh jee. Zal ik dat hier meidje? Ja, meidje nog maar in. Jongens, ik hou niet tegen. Oh, god. Wat zei dat? Dit is toch schattig. Nou jongens, zak is dus heel simpel bij een doorpast. Nou, we hebben ook gedientjes, maar dit is natuurlijk ook gewoon maar 2 handdoekjes ervan of zo wat. En een matte hebben we hier. Heel simpel, kist een poppenkastmeidje. De vrouw die woont nog in trok in, die had je 2 hele mooie kijkers. Ze zat hier gewoon bij die... Dat is een bellenblaster. De bellenblaasshow. Wauw. Maar die mij net om. Nee, dat echt, ze beren, hè? Nou ja, zak is dus maar iets heel simpels. Een hele leuke midje vullen met de band. Heel simpel. En Gourmet was die nog hoersgast. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill te downloaden voor een tablet als telefoon. En daarna je chatsvlog. Deze man. Wat zei je?